En naar beneden. Uiteindelijk wordt het helemaal geweldig. Nou, wat mooi. Heel mooi. Dat kunnen we natuurlijk ook kleuren nog. Ik wil tegen het plakband vertellen. Mam, kijk. Oh, dit is een goede afkikmethode voor mensen die zwetvrees hebben. Dan is het gewoon. Van het taart. Sturen ze gewoon naar Bettina. Ja, stuur ze maar naar En mij. dat is echt niet. Komt Weet in je mijn wel? huis. Amerikaanse methode noem je dat dan? De Amerikaanse methode. Nou, jij dat weet gewoon hier. Zoek het maar uit. Kijk, pap. Regenboogdegen. Zo, die is mooi. Prachtig. Nou, dan gaat ze toch nog los. Ik heb wel een lichte vorm van zwetvrees, maar ik niet voor lekkere dingen. Gelukkig maar. Maar ik ben wel vies uitgevallen. Het hangt er vanaf wat het smeren is. Lekker kan ik niet eten. Ik zal niet heel gaan dingen of zo van de benen plakken. Smeren lekker doen we niet. Blijven ze ook niet op wachten. Wat? Smeren ze lekker maar weg. Nee, dat doe ik ook Doe je nooit. deze geel? Dat is niet in de bel. Je heeft wel meer nodig om deze taart te geven. Ik heb nog Dat meer. weet ik. Maar lekkere dingen heb Mama, ik deze van het hartstikke lekker. wel lekker. Ja, Helemaal waar kan ik dit voor gebruiken? En die kikker, kijk maar.